weer terug naar het ijs. We gaan kijken naar Adam Rippon. Tweede werd hij weer eens op de Amerikaanse kampioenschap. Dus goed, het is jarenlang wat minder gegaan. Achtste het jaar daarvoor in eigen huis, in eigen land. Vijfde het jaar daarvoor. Hij is er dus weer bij. Hij mocht naar het Four Continents. Toen was hij tiende. Eens even kijken of hij nu eens een keertje een beetje door kan breken. Het was een grote belofte toen hij bij de junioren schaatste. Tweemaal wereldkampioen ook was hij bij de junioren in 2008 en 2009. De vraag is, gaat hij de viervoudige loods vandaag doen? Nou, daar komt de loods in ieder geval. Ik denk het wel. Ja. Ja, de poging was er, maar hij was op vooruit geland. Het was ook op de Amerikaanse kampioenschappen zo. Hele discussies kwamen er toen. Waarom? Dat is toch duidelijk in slow-mo beelden? Ja. Dan de drievoudige Axel. Prima. Drievoudige loods, drievoudige taloep. Adam Rippon met een hele moedige poging voor de viervoudige loods. Dat hebben we eigenlijk nog geen andere rijder zien doen. Nou, jawel. Ja, misschien wel. Jeremy. En Brandon Ross misschien. Een Amerikaan ook. Was het niet Abbott die dat vroeger deed? Nee, Abbott die niet. Voor de loods koos. Brandon Ross deed dat. Ja? Ja, een aantal het jaar geleden. Het was in ieder geval een Amerikaan ook. Ja, daar heb je gelijk in. Maar deze poging was op zich beter. En de discussie dus op de Amerikaanse kampioenschappen was... Want die viervoudige loods is 13,6 waard in basiswaarde. Mm-hmm. Maar met een downgrade is het 6,8. En dan gaan er de punten van de jury af. Blijft er misschien maar 4 à 5 punten van over. 4 à 5 punten, ja. Of dat niet veel te hard afgestraft was. Dat is de discussie die daarover ontstond. Kan ik me voorstellen. Ja. Maar ja, als het niet zuiver is, wat is het dan waard? Kun je afvragen. Ja. Dan heb je dus meer aan een drievoudige. Nou, die kon je niet doen, want hij deed... Hier is die. Die deed hij in combinatie. Ja, hij komt op voorwaarts neer gewoon. Ja, het is een volledige downgrade. Net als op de Amerikaanse kampioenschappen. Dus wat hij dan overhoudt is misschien nou 4,8, 4,5, 4,8. En dat is vergelijkbaar met de basiswaarde van een... nou, drievoudige social of drievoudige repair. Zoiets, daar ergens tussenin. Dus ondanks de moedige poging... zal het hem niet heel veel opleveren, ook niet vandaag. Dit is heel knap, dus die twee armen boven het hoofd bij de drievoudige loods, waar hij patent op heeft.
Maar dan ben je toch eigenlijk ook wel suf dat je het probeert. Als je toch nou ja, hij wil het blijkbaar toch vaak proberen. Niet rond bent. Misschien dat het hem in de training lukt om hem nog met een underrotate te krijgen. Dan levert dat al aanzienlijk meer op. Dan is de basiswaarde 9,5 punt. Dan gaat er misschien één puntje af. Ga je alsnog 8,5 punt over. Wat gewoon heel veel is. Dat is hetzelfde als een drievoudige axel. Ja, precies. Ja, dus ze down, zullen echt zegt hij al, ja. Gokken op, zal het in ieder geval under worden. Nee, ja. Het is zeker down. Dat zag Rafael Arutunjan ook al, de coach. You start to do it, ja. Leermoment. Inderdaad, ook een leermoment. Als je het niet starten, probeert, ja, dan, als je het nooit mee begint, dan gaat het ook nooit lukken. Dus een moedige poging van Adam Rippon die hem toch niet zo heel veel op zal leveren. Maar hij moet daar vooral mee door blijven gaan. Want op een goede dag zal hij hem ook gewoon staan. Ja, je ziet, er is heel veel van de technische score dus afgegaan. En eindigt op een wat teleurstellende zevende plaats.